Welkom bij een nieuwe review. Enige tijd geleden heb je misschien een short op YouTube kunnen zien en in mijn stories op Instagram de unboxing hiervan, van dit bier. En we hebben het hier over de Lowlander Tampoes Hill in samenwerking met de HEMA. Volgens mij was dat met 1 april, een tijd geleden natuurlijk. Heeft Lowlander dit op volgens mij een Instagram en Facebook geknald. En heel veel mensen dachten dat het een 1 april grap was. Was het niet. En er werd mij een tijd geleden gevraagd of ik misschien interesse had om deze ook te ontvangen. Want hij is weer opnieuw in de HEMA verkrijgbaar. En ik zeg ja, natuurlijk. Ik had gevraagd op YouTube en op Instagram, moet ik dit gaan reviewen of niet? Nou, jullie waren er vrij unaniem over dat dat wel moest gaan gebeuren. Er waren een paar mensen die het niet mee eens waren. Ik ben er zelf ook een beetje huiverig voor. Hoor niet hele goede geluiden erover. Een beetje gemixte geluiden. De een vindt hem ja, wel lekker en ander vindt hem niet zo geweldig. Dus ja. Maar we gaan hem gewoon even zelf reviewen en dan komen we er vanzelf wel achter. De Tampoes Ale is gebrouwen met vanille en raspberry, a smooth milkshake blonde with a layered sweetness and a fruity finish. Ik heb zelf een beetje het idee dat het een beetje een pastry blond wordt dan. Maar we gaan het zien. 5%, 330 milliliter. Er staat ook nog een verhaaltje op, pastry with a past. The very first Tampoes was made by an Amsterdam-based pastry baker back in 1885. Inspired by Frisian dwarf and fairground performer Tampoes, the pink and the white pastry soon became the most iconic cake of the Lowlands. Our Tampoes Ale brings back those nostalgic moments of enjoying that three-layered legend with having to worry about how to eat it. Ja, dat is altijd een beetje een dingetje natuurlijk. Hoe ga je dit eten? We hoeven ons niet zo heel erg druk te maken over hoe we dit gaan drinken. Misschien moeten we ons wel druk gaan maken over hoe het gaat smaken. Ik ben heel benieuwd. Nou, we gaan hem even in een glas doen en dan gaan we even kijken hoe dit eruit ziet. Ik ben heel benieuwd. Oh, dat geeft inderdaad wel een beetje een... Je ziet er gewoon enigszins roze uit ook qua kleur. Een beetje rooig, heel licht troebel. Ja, geen witte schuimkraag. De schuimkraag heeft ook iets roze over zich. Dat ruikt in ieder geval heel erg pastry, heel zoet. Raspberry ruik je heel in de verte wel. Beetje bloemig ook. Je ziet er in ieder geval uit, ja, geen idee hoe het eruit zou moeten zien hoor, een Tampoes Ale, maar... hij ziet er in ieder geval uit als een pastry-achtig bier. En hij ruikt het zeker naar een pastry-achtige blond. Qua geur ben ik niet super enthousiast, maar ik ga er ook een beetje blind in, moet ik zeggen. Misschien met een beetje vooroordeel, maar ik ben heel benieuwd. We gaan nog even proeven. Lowlander, proost. Oh man. Zo, die eerste slok is echt wel even wennen. Dat is zoet. Dat is zeker zoet.
En ik hou van zoet hoor, begrijp me niet verkeerd. Hij doet gewoon wat hij moet doen. Het is gewoon over de top. En meestal is Lowlander vrij subtiel met een smaak in en weer, maar dit is, ligt er wel dik bovenop. Tweede slok is al beter. De eerste slok moet je echt aan wennen. Hoewel je wel verwacht wat er gaat komen, wordt zeker waargemaakt. En hij is gewoon zoet. Die vanille zit erin, die raspberry zit erin. Heeft zeker dat pastry gehalte. Heeft heel lichtjes op de achtergrond nog wel de kenmerken van een blond bier. Het is wel ver te zoeken. Hij is wel geinig. Het is leuk. Dit is echt een gimmick, als je het mij vraagt. En echt een hele goede gimmick met een hele goede PR-machine erachter. En het is hartstikke tof gedaan. Is het mijn bier? Hij is lekker. Maar hij is zeker niet verkeerd. En als gimmick vindt hij hem echt goed werken. Als bier staat hij op zich wel, houdt zich zo overeind. Maar nee, wordt niet heel erg super, super enthousiast hierover. Maar hij drinkt gewoon lekker weg. Het is een lekker verfrissend bier. En leuk gedaan met die pastry-invloeden in een blond bier. En meer is het ook gewoon niet. Ga er niet in als zijnde van dit is het beste bier van Nederlands bier van dit jaar. Zeker niet. Gaat hij zeker niet halen. Er zijn veel betere bieren in Nederland gemaakt dit jaar. Maar als gimmick maakt hij zich zeker waar. Zoals ik zei, mooie PR-stunt. Maar meer dan dat is het ook niet. Wil je de score weten? Ga even naar Untappd. Dit was hem eigenlijk weer voor deze review. Laat onderaan de video even weten wat je ervan vond. Heb je hem gehad? Zo niet. Ja, volgens mij zijn ze alweer uitverkocht. Maar wat vind je van Lowlander? Heel benieuwd naar jullie reacties eigenlijk. Dit was hem eigenlijk weer voor deze review. Ik zou zeggen, proost. Tot de volgende keer. Cheers.